Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Hey Access Journaal, fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de FFK het tenue van de Blue Wave heeft onthuld. Dat gebeurde vanochtend bij de FFK Fan Store in Zambiel. We hebben daar vorige week opgenomen. Het heeft allemaal te maken met de Blue Wave, de deelname van Curaçao aan het WK. Dat wordt groots gevierd. De regering heeft het al gezegd, we moeten het gebruiken als land om meer eenheid te krijgen, maar we moeten gewoon ook natuurlijk naar het voetbal kijken. En dat gebeurt in mooie shirts. Dat blijkt wel bij de presentatie van vanochtend, waarbij de verschillende shirts voor Curaçao zijn gepresenteerd. Daarbij is ook gekeken bij de afstemming met de tegenstander, dus dat er meerdere opties zijn qua broekjes, sokken en ook shirt. Het thuis- en uit tenue, om het maar zo te noemen, maar het ziet er prachtig uit. Curaçao is klaar voor deelname. De Blue Wave kan beginnen te draaien, zeg maar. Dus wat dat betreft zijn we er klaar voor. En wie het wil kopen, die kan terecht bij de FFK Fan Store. En kopen doe je natuurlijk om te laten zien dat je achter Curaçao staat. Boaza Resort mag koraal nog niet verplaatsen. Dat heeft de rechter bepaald. Dus nog eerst sprake van een bodemprocedure. Daar moet uitspraak in worden gedaan voordat er daadwerkelijk koraal kan worden verplaatst. Dat heeft het gerecht gisteren gezegd. Het ging over een ontheffing die door de minister van Gezondheid was verleend. Deze maakt het mogelijk om koraalriffen te verplaatsen. Maar er is nu een beslissing genomen om eerst de bodemprocedure af te wachten. In de zaak hebben 4 personen, van wie 3 in Nederland wonen, samen met de stichting Fundación Pro Monumento, een procedure aangespannen tegen de minister van Gezondheid en tegen een belanghebbende in deze zaak, de Flamingo Ontwikkelingsmaatschappij. Om onherstelbare gevolgen te voorkomen voordat over de beroepen wordt beslist en na afweging van alle betrokken belangen, oordeelt het gerecht dat de ontheffing moet worden geschorst tot 6 weken na de uitspraak van het gerecht over de beroepen van de verzoekers tegen de door de minister van Gezondheid verleende ontheffing. Veel woorden, maar voorlopig mag er niks verplaatst worden. Dat is zeg maar de conclusie. Parlatino vergadert op Curaçao. Dat is gisteren begonnen. Curaçao is namelijk gastheer van de vergaderingen van Parlatino. En die vinden plaats gisteren en vandaag in het parlement van Curaçao. U ziet op de beelden de eerste officiële vergadering van de Comisión Especial sobre el Caribe van het Latijns en Caribisch parlement Parlatino. En deze commissie is opgericht om zich te richten op belangrijke thema's voor de Caribische regio, zoals klimaatverandering, milieu, duurzame ontwikkeling en regionale samenwerking. Aan de bijeenkomst nemen delegaties deel uit landen als Aruba, Argentinië, Nicaragua, de Dominicaanse Republiek, Cuba, Venezuela, Mexico, Panama en Uruguay en natuurlijk Curaçao. Dronken marinier rijdt met auto in de zee. Ja, u ziet het op de beelden. Gisteren moest de politie naar RIF. Dat is een Europees-Nederlandse man die met zijn auto de zee in was gereden. En volgens de berichten verkeerde hij zwaar onder invloed. Er werd aan hem gevraagd om een alcoholtest af te nemen. Deze test bleek positief, waarna de man werd aangehouden en overgebracht naar het politiewachtlokaal in Rio Canario. Forensische onderzoekers waren ter plaatse aanwezig en registreerden het ongeval, waarna een kraanwagen het voertuig uit de zee moest halen. Het was echt niet ver, maar toch ver genoeg de zee ingegaan dat hij niet meer terug kon rijden. Inspectie voor aanbesteding zonnepanelen op scholen. In het kader van het programma Mejoración de Enseñanza Curaçao, dus de verbetering van het onderwijs op Curaçao van het ministerie van Onderwijs, is deze week officieel gestart met de inspectiebezoeken bij diverse scholen voor de plaatsing van zonnepanelen. En deze maken deel uit van het aanbestedingsproces van een grootschalig verduurzamingsproject binnen het onderwijs. Op deze manier moet de kwaliteit van het onderwijs structureel worden verbeterd. Met zonnepanelen kunnen in ieder geval hoeft er minder geld te worden betaald aan stroom. Is het makkelijker voor een goede stroomvoorziening binnen de scholen. Dat heeft weer te maken met internet, dat heeft weer te maken met de airco's. Het heeft allemaal te maken met elkaar. Maar door het gebruik te maken van zonne-energie wordt voorkomen dat scholen geconfronteerd zullen worden met extra energiekosten. Met die airco's natuurlijk. En ook het
geval van internet is daarbij van belang. Curaçao behandelt onderzoek naar schietincident agent Sint Maarten. De afronding van het onderzoek naar het schietincident waarbij een politieagent was betrokken op Sint Maarten op 13 februari van dit jaar is overgedragen aan het Openbaar Ministerie op Curaçao. Dit om de voortdurende objectiviteit en onafhankelijkheid van de zaak voor alle betrokken partijen te waarborgen. De man die heeft op die datum op Sint-Pietersrood geschoten en daarbij is een man overleden en die zaak moet natuurlijk onderzocht worden. En het is beter om dat niet de afrondende fase op Sint Maarten te doen, maar hier waar het zo objectief mogelijk kan plaatsvinden. De schietpartij heeft tot veel commotie toen geleid in februari, omdat buurtbewoners zeiden dat de man die neergeschoten is nooit iemand kwaad deed en de agent overdreven gewelddadig zou hebben gereageerd. Controle op bouwplaats Rancho. In de ochtenduren heeft gisteren een multidisciplinair team, bestaande uit BAP, SOAW en SVB, een controle uitgevoerd bij een bouwproject in Rancho. Daar troffen ze een aantal personen zonder geldige documenten aan die illegaal op ons eiland verblijven. Ze beschikten ook niet over een werkvergunning, dus daarmee zijn personen aangehouden en verder behandeld. Opmerkelijk is wel dat ik zei dat ze zijn aangehouden. Ze konden niet worden aangehouden omdat er geen politieagenten bij het multidisciplinaire team zijn. Maar de zaak van de personen zal wel worden onderzocht en alle gegevens zijn opgenomen. Zo heb ik het goed gezegd. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Sint Maarten met dit nieuwe blok van het nieuws. En daar gaat het over de regering die opkomt voor de huishoudens. Dat heeft namelijk de minister van Toerisme, Economische Zaken, Verkeer en Telecommunicatie, Grisha Heilige-Marten, verklaard. Volgens haar moet er gecoördineerde actie worden ondernomen om 2 kwesties aan te pakken die huishoudens en bedrijven in het hele land rechtstreeks treffen. Stijgende brandstofkosten en de noodzaak van meer verantwoording bij nutsbedrijf GB. Deze 2 kwesties raken namelijk elk huishouden en elk bedrijf in Sint Maarten, zei de minister. Of het nu gaat om de prijs die u betaalt aan de pomp of de kosten van uw elektriciteitsrekening. De bevolking verdient transparantie, verantwoording en verantwoord handelen. Inmiddels is de prijs van een liter benzine op Sint Maarten gestegen naar €3,20 per liter. Dat is enorm en dat heeft grote gevolgen voor de bevolking natuurlijk. Maar er moet ook goed worden gekeken naar GB, het elektriciteitsbedrijf. En daarvoor heeft de regering het Bureau Telecommunicatie en Post aangewezen als onafhankelijke toezichthouder. En op die manier moet er, wat de minister betreft, meer financiële lucht en ruimte komen voor de bevolking. Dan gaan we naar een interview dat we hadden met Francis de Lanoy, de oud-rector van de Universiteit van Curaçao. Hij is nu projectleider aansluiting onderwijs en arbeidsmarkt. En onlangs was er een bijeenkomst waarbij gekeken wordt hoe er beter kan worden aangesloten op de arbeidsmarkt. Dus er studeren mensen af, maar hebben die de kennis en de kunde die het bedrijfsleven en de overheid ook vraagt? Dat is de grote vraag en we vroegen de Lanoy naar de conferentie en hoe het is gegaan. Hoe is dat gegaan met die conferentie? Ja, het was een hele goede conferentie. Alle stakeholders waren aanwezig, dus zowel vanuit de overheid, werkgeversorganisaties en studenten, die waren ook aanwezig. Waarbij men met elkaar in dialoog ging over de
de kloof eigenlijk die bestaat tussen onderwijs en arbeidsmarkt en hoe zo'n kloof overbrugd zou kunnen worden. Waarom is er eigenlijk een kloof? Omdat men praat te weinig met elkaar. Oké. Dus wat heb je gezien? De arbeidsmarkt verwacht iets van het onderwijs. Mhm. Onderwijs neemt aan dat wat onderwijs levert goed is voor de arbeidsmarkt. Maar er zijn een aantal punten die toch wel verschillen. Dus wat heb ik gedaan? Vooraf heb ik een onderzoek gedaan. Ik heb met alle stakeholders individueel gesproken. Mhm. En als één rode lijn liep door het hele verhaal dat er een kloof bestaat, dus een ontevredenheid over de aansluiting van onderwijs met arbeidsmarkt. En dat hebben we gezegd, oké, fijn. Er wordt erover gesproken, maar vandaag gaan we, dus de 13e, hebben we met elkaar erover gesproken. Dat betekent, alle partijen zijn met elkaar aan tafel, dus verschillende tafels. En we zijn met elkaar in dialoog gegaan om precies te kunnen aangeven wat de kloof, wat de probleempunten waren. En wat zijn de probleempunten? De probleempunten zijn eigenlijk dat het onderwijs in feite niet afgestemd is op de arbeidsmarkt. Mhm. Dat de verwachtingen van de arbeidsmarkt anders zijn in de zin van men denkt dat men het goed doet, maar toch wel niet duidelijk vertaald naar het onderwijs wat men wil hebben van het onderwijs. Ja. Een van de dingen die we hebben gezien is de lerende houding van de studenten. Dat ontbreekt ook zo'n beetje, dus die autocritische studenten enzovoort. En we hebben van studentenkant hebben we gezien dat wanneer ze de beroepspraktijkvorming moeten gaan doen, dat ze veelal werk moeten doen die medewerkers niet willen doen. Dat betekent archiveren of zoiets. Terwijl het juist gaat om beroepspraktijkvorming. Ja. Ja? De werkgevers hebben ook aangegeven, dus we hebben toen gezegd, oké, fijn, er moeten leermeesters komen. Dat op het werk de studenten goed begeleidt in de praktijk van het vak. Een ander belangrijk punt is studentenhouding en beroepshouding. Dat ontbrak volgens de werkgevers dan bij de studenten. En de houding moet anders zijn dan op de universiteit. Zodra ze een baan krijgen, moeten ze een andere houding hebben. Precies. Ja. Dus dat betekent dat de opleidingen moeten de studenten dan zodanig opleiden dat ze ook de juiste beroepshouding hebben. Ja. Ja? En we hebben ook gesproken over de communicatie tussen onderwijs, arbeidsmarkt en de overheid. Ja. Want daar wordt te weinig met elkaar gecommuniceerd. Jammer eigenlijk. We gaan niet kijken waaraan dat ligt. We gaan kijken wat er verbeterd moet worden. Maar eigenlijk jammer dat het zo jarenlang langs elkaar heen is geweest. En dat er vooral heel veel aannames waren en weinig gesprekken. Precies. En heel vaak kijkt men naar diploma's. Ja. Maar tegenwoordig zijn de skills, de vaardigheden en de competenties eigenlijk belangrijker. Dus we hebben toen gezegd, oké, fijn, laten we dan gaan kijken welke skills nodig zijn om goed te kunnen functioneren. En één heel belangrijk punt, de toekomst van werk. Mhm. Waar gaan we naartoe? Ja. Waar leiden we de studenten voor? Want als je nu gaat studeren, ben je over een paar jaar klaar en dan weet je niet hoe de situatie dan is. Precies. Dus in dat kader hebben we gezegd, reactivering van de Raad Onderwijs en Arbeidsmarkt, de ROA, is heel belangrijk. Maar ook een raad van toekomst van onderwijs en arbeidsmarkt. Dus dat men gaat praten, wat zijn de mondiale ontwikkelingen? Waarop moeten we als land gaan richten? En dus er zijn een aantal actiepunten, totaal 8. Uit de conferentie komen. We gaan nu als commissie erop werken, dus verdiepen. En begin november gaan we weer met elkaar komen om die punten, de uitgewerkte punten, dan te laten valideren, zodat het onderwijsprogramma en arbeidsmarkt bekend raakt met die actieplannen. Dus, En de onderwijssector staat hier ook voor open? ja, helemaal Die open. wil ook. In feite vooral de beroepssector, dus onderwijs, beroepsopleidingen. En de universiteit natuurlijk staan ook ervoor open. Want uiteindelijk willen studenten leveren die functioneel zijn. Die kunnen functioneren in bedrijven. En het is heel belangrijk toch wel dat de theoretische vorming op de universiteit of op de mbo-scholen plaatsvindt. Maar de praktische vorm toch wel in bedrijven. Dus, en die dialoog die moet echt op gang worden gebracht. Succes daarmee. Het is een belangrijk onderwerp. Ja, dank je. We begonnen deze uitzending met een nieuwe tenue voor Curaçao, maar er moet natuurlijk ook iets gevierd worden tijdens de wedstrijden. En daarom heeft Amstel Bright zijn nieuwe campagne gelanceerd, geïnspireerd op het Wereldkampioenschap 2026. Let's go Curaçao! En opmerkelijk was dat daarbij verschillende ministers aanwezig waren, die zich ook nog lieten verleiden, nadat ze het bier hadden geproefd, tot een voetbalwedstrijdje. Tenminste, ze lieten even zien wat voor skills ze allemaal hebben. Zo zag je minister-president Gilmar Pik-Pisas en minister Charles Cooper. Zij waren erbij aanwezig en er waren ook meerdere ministers aanwezig, waaronder Middelhof. En zoals gezegd was het vooral om de sfeer te brengen in de road naar het WK. Dan gaan we naar een heel ander onderwerp.
Internationaal in Venezuela was er een stille mars in de hoofdstad Caracas om de vrijlating van politieke gevangenen te eisen. Mensenrechtenactivisten en familieleden trokken zwijgend door de straten. Sommigen hadden hun mond dichtgeplakt met tape om het ontslag van Venezolaanse gevangenisautoriteiten en de vrijlating van politieke gevangenen te eisen. Het gaat in Venezuela heel veel over de dood van de 81-jarige Carmen Navas, nadat zij had vernomen dat haar zoon Victor Cuero Navas in detentie was overleden. Hij was al bijna een jaar geleden overleden. Hij zat vast op verdenking van terrorisme, maar wordt beschouwd als een politiek gevangene. En toen de moeder hoorde dat haar zoon was overleden, is zij zelf ook omgekomen. En ze had lange tijd naar hem gezocht. Een treurige situatie waarbij zeg maar, het leed van de politieke gevangenen toegespitst wordt op dit geval, die voor heel veel mensen laat zien wat voor onrechtvaardigheid er allemaal plaatsvindt bij het vasthouden van politieke gevangenen. Venezuela is van plan deze week 300 gevangenen vrij te zitten. Daar zouden mensen tussen zitten die om politieke redenen zijn vastgezet. We houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden, dat blijven we doen. Morgen weer en ik hoop dat u weer kijkt. Beste, tot ziens.